De afgelopen week zijn we aardig verwend. Veel zon en hoge temperaturen. Dat blijft nog even zo, hoewel zondag komt daar verandering in, maar het wordt zeker niet slecht. Deze vrijdagmorgen begint met veel bewolking, maar in de middag komt de zon er goed door en de avond is zelfs zonnig. Er staat een zwakke zuidoostenwind en de 30 graden tropische waarde kan vanmiddag behaald worden. In de nacht helder en minimumtemperatuur van 18 graden, erg zwoel voor de tijd van het jaar. De zaterdag begint met veel zon, maar in de middag en ook in de avond ontstaan er stapelwolken, maar het blijft waarschijnlijk droog. Er staat een zwakke zuid-zuidoostenwind en wederom kan het 30 graden gerealiseerd worden. De nacht naar zondag, brede opklaringen en een minimumtemperatuur van 17 naar 18 graden, wederom dus nogal zwoel. De zondag, ja, wisselen bewolkt. Opklaringen, zeker vooral in de middag en de avond. En er is de kans op een bui niet zo groot. De wind is west, waardoor we frisse lucht binnenkrijgen en de temperatuur niet veel verder komt dan 23 graden, maar nog prima te doen. De nieuwe week licht wisselvallig, hoewel dat wil zeggen brede opklaringen, stapelwolken, kans op een bui, de wind in de westhoek en de temperatuur ligt al zo'n beetje in de middag rond de 21 à 22 graden.